Iaho, Kadochikok, Kudeporte. Equestre japonês Hiroshi Hoketsu, atleta mais velho na Juegos Olímpicos de Beijing 2008 e London 2016, 2012, perdão, tem esperança para virar o atleta mais velho que está competindo aqui na Rio. Hoketsu, de 74 anos, está fazendo esforço para classificar para as de 4 Olimpiadas, segundo a informação da Federação de Equestre de Japão. O atleta mais velho que chega a participar do Juegos Olímpicos é sueco, Oskar Schwan, com 72 anos na Olimpiada 1920. Uau! Jovem atleta de kitesurf de Viracostan positivo é aqui. E jovem atleta de kitesurfing Annabelle Panwesta Rolf, ano passado, estava em tour e logrou de 5 lugares. Para aqui, a começar a trabalhar duro em tempo motivo que a surpresa é a prestação de ano passado. Het is heel goed gegaan het afgelopen jaar. Ja, absoluut. Ja, gewoon super spannend natuurlijk. Afgelopen jaar was een beetje een jaar om in te komen. Ik had het jaar daarvoor een blessure aan mijn knie. Dus dit jaar was echt gewoon werk om proberen weer zo hoog mogelijk te komen. Ik heb 1 podium gehaald. Ik heb een 3e plek gehaald. En overal ben ik 5e van de wereld geworden. Dus ja. Voor dit jaar, wat verwacht wordt? Beter. Ik ben nu ontzettend hard aan het trainen en het idee is wel om meer op het podium te gaan komen voor het komende jaar. En top 3 hoop ik zeker voor. Een speciale programma van training? Heel veel in de gym, ontzettend veel in de gym. En nu dat mijn lichaam echt weer topfit is, komt de kitetraining ook weer extra hard er tegenaan. En nieuwe tricks leren, weet je. Het niveau afgelopen jaren van de vrouwen is ontzettend gestegen. Dus nu is mijn doel om zoveel mogelijk moeilijke tricks te gaan leren die hopelijk andere meisjes nog niet doen. Om die manier het verschil te maken. Heb je een speciale training in de zee met dit kite? Heel veel kiten. Oefenen, oefenen, oefenen. Ik heb eigenlijk geen coach voor het kiten. Dat is, omdat de sport nog erg jong is, bestaat dat niet. Ik heb gelukkig wel hier coach Aldrik bij ATP Center en dat maakt een ontzettend groot verschil. Hij helpt me ook met mijn kitetrainingen indelen. Maar en verder helpen mijn ouders me ontzettend goed, weet je. Mijn vader gaat vaak mee voor de safety, weet je. Dat ik niet in mijn eentje op het water ben. En op die manier moet het goed komen. Traint bij Boca Grande? Het liefst wel. Het liefst wel. Maar ik ga ook nog wel bij de Fisherman's Huts. Weet je, het heeft hele verschillende omstandigheden. Vlak water of golven, constante wind of niet. En op die manier word je goed in alle condities. Dus. Zo, we hopen dat het beter gaat dit jaar, hè? Dat is het plan. Ja? We gaan het zien, fingers crossed. Okay. E dia anda passando e Aruba Bank tem informado que falta solamente 204 dias para atleta na Olímpico top outro. Tem apertura na Rio. E falar devagar acerca de remontar. Se Manchester United perde fim de semana aqui contra um rival, a Liverpool, a história de Van Gaal está terminada, segundo The Times. Para o dia sábado, Van Gaal, seu trabalho, está em juega. Ronnie?